Krijg echt, hè? Krijg echt! Ja. Ik denk dat dit best een NSB'er. Nee, ja, maar deze is nep. Nou, de kunst Kei en kunst Hinders komt uit politieman Rennet Algra nou mooi kunstagenten. Die moeten zorgen voor meer veiligens, want door zo'n plastic pliesje bij de dik te zetten, riet het verkeer stadiger. Vorige week heb ik hem een dag zelf wat hier in hand. En we zien het wat mooi waren op het terras. En dan riet alles stapvoets om zo maar te zeggen voorbij. Wel, dat was net ja, maar toch een stukje hudder hier dan nooit geval. Wie en dat wie juist de middag. Bij u wat drukkere dik weer dat precies hetzelfde effect. De echte politie is net zo blied maar zijn plan. Je mag net zomaar wat onder dik zetten. En alleen nog de politie had het voor om een uniform aan te hebben. En als de politie op snel niet controleert, zie je zo'n plak uit dat veilig kan. We gaan niet, als wij controleren binnen bebouwde kom of buiten bebouwde kom, direct achter een verkeersbord staan die de snelheid aangeeft. Daar kijken we echt wel even heel goed naar voordat wij een controle installeren. Dus wat dat er gaat, laten we dat ook liever aan de politie over. Want iedereen die zo'n pop hier, ja, die soms dan ik oordeel zetten kennen. Ja, precies. En volgens mij is dat niet wenselijk. We moeten echt naar kijken dat dat soort klachten bij de politie worden gedaan en dat wij kijken waar de controles het best kunnen worden uitgevoerd. De politie wil nou eerst maar Algra in peteer, voordat hij de kunstpliesjes verkepert of verhiert. We gaan verder, man. De politie is gewoon net van. Hey.